Er was haast geen vliegtuig in de lucht boven Europa afgelopen week. Allemaal door de vulkaan op IJsland. Maar in IJsland kon wel gevlogen worden. Tot vandaag. De aswolk van hun eigen vulkaan waait nu over IJsland zelf. Daardoor is het vliegveld daar nu gesloten. De as kan vliegtuigmotoren beschadigen en dus kunnen passagiers niet verder reizen. De vulkaan spuwt trouwens steeds minder aswolken de lucht in.